en welkom bij weer een nieuwe les van Guitar Boulevard. Ik ben Sander Thues en in deze les gaan we het hebben over het introotje van Hotel California. Zoals jullie net wellicht al even konden horen. Ik heb al een keer een lesje gemaakt over Hotel California. En dan met name over hoe je het akkoordenschema met behulp van barrés kunt spelen. Naar aanleiding van dat lesje kreeg ik een verzoekje van Fonny. Die mij vroeg of ik het introotje ook even wilde uitleggen. Nou, dat ga ik bij deze dus even doen. Ik moet daar wel de nodige kanttekeningen bij plaatsen. Allereerst, er zijn best wel veel tapjes op internet te vinden van het introotje. Ik neem aan dat er ook wel veel YouTube filmpjes te vinden zijn over een uitleg hiervan. Maar ja, die tapjes die kloppen eigenlijk, ja, die kloppen allemaal ten dele. Die kloppen zeker niet precies. En ja, wat is nou de moeilijkheid bij dat introotje? Het wordt gespeeld op een 12-snarige gitaar. En dat is dus, iedere snaar, normaal gesproken spelen we op 6 snaren. Hierbij is iedere snaar als het ware dubbel bezet. Waardoor je er klinkt een snaar bij die een octaaf hoger klinkt. En dan krijg je dus een hele andere sound. Dat maakt het ook meteen heel moeilijk om te horen wat hij nou precies qua tokkel doet. Het wordt een hele volle, rijke tokkel, maar het wordt meteen ook moeilijk om te horen wat er nou precies gebeurt. Nou, ik heb mijn eigen tap gemaakt. Ik ga niet zeggen dat deze helemaal 100% klopt. Zeker niet. Maar goed, dit is in ieder geval de manier waarop ik hem hoorde en heb uitgezocht. En op basis daarvan gaan we dus dit lesje doen. Hoe klinkt dat dan met zo'n 12-snarige gitaar? Ja, ik heb helaas alleen maar 6-snarige gitaren. Dus dat kan ik niet laten horen. Ik kan je wel een voorbeeldje geven. Ik heb even in het studiootje heb ik even met een octaver heb ik er even een partijtje onder gezet. Dan krijg je wel een beetje een idee van hoe dat 12-snarig gaat klinken. En dat klinkt ongeveer zo. Nou, dat is dus een beetje bij benadering, maar dan heb je in ieder geval een idee. Dan komt het al wat dichter in de buurt bij hoe het origineel zeg maar klinkt. Wat gaan we deze les doen? Ik ga de tokkel helemaal in stukjes hakken. Eigenlijk maat voor maat even behandelen wat er nou precies gebeurt. Ik gebruik een plektrum voor de tokkel. Ik denk dat dat in het origineel ook zo gebeurt, omdat je een vrij scherpe sound hebt, zeg maar. Klinkt niet bepaald als een fingerstyle tokkel. Dus ik doe het met plektrum. We gaan hem lekker in stukjes knippen en we gaan de camera even wat dichterbij brengen. Dus kijk mee naar de intro tokkel van Hotel California. Oké, allereerst, het mogen duidelijk zijn, ik heb mijn capo op de 7e fret zitten. Dus we gaan dit geheel spelen met een capo op 7. Dat is in mijn geval en bij de meeste gitaren waar je het tweede puntje vindt, zeg maar. Gewoon even 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tot 7 tellen en daar zet je je capo neer. Ik heb een zoom gemaakt waarbij ik beide handen in beeld laat. Omdat zowel de tokkel even interessant is als wat we met de akkoordhand doen. Dus de hand die op de hals staat. Nogmaals, we gaan hem in stukjes knippen. En dan begin ik dus gewoon met de eerste maat. Dat is dit verhaal. Als je goed oplet, ik zet eigenlijk gewoon een E mineur neer. Dus met de capo op 7. Klinkend is het een B mineur. Met de capo op 7 spelen we eigenlijk gewoon een E mineur. En we spelen een tokkel waarbij we de eerste, vanaf de dikste snaar, 5 snaren naar beneden spelen. We pakken de D en de G snaar. En de hoge E. En dan spelen we op de G snaar 0, dus open, en een 2. Spelen we dat verhaal. Het is even heel belangrijk wat nou precies het ritme is. Want eigenlijk tak, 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 tak. De meeste noten worden met binnen een 16e beweging gespeeld. Maar af en toe wordt er even een nootje wat langer aangehouden. Dan wordt het een 8e eigenlijk. Tang, ta, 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 tang, tang, tang.
Ja, klinkt heel stom, maar het kan helpen voor jezelf om als je moeite hebt met het ritme te vinden van de tokkel. Dus welke noot moet je nou wat langer aan te houden om hem gewoon mee te neurien. Tang, ta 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 tang, tang, tang. Dat verhaal eigenlijk. Dus alles vanuit een E mineur akkoord en dan, dan ga je de noten afwerken zoals ze in de tab staan. Even goed om op te merken dat, kijk, ik tokkel dus met een plektrum. Heel globaal hou ik eigenlijk aan dat ik met mijn tokkelrichting, dus of ik een up en een down pak, dat hangt eigenlijk af van de noot, de snaar die ik daarna speel. Kijk, ik begin met 5 snaren naar beneden, dus ik pak eigenlijk alleen maar downstrokes, want dan komt mijn plektrum automatisch bij de juiste snaar terecht. Nou, naar die 5e noot. Ja, die 5e noot pak ik dus omhoog, omdat ik daarna bij de D-snaar moet zijn. Dus dan, als mijn plektrumrichting dan omhoog is, dan kom ik automatisch in de buurt van die D-snaar uit. Neer, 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 op, neer, neer, op, neer, neer. Heel globaal hoor. Ik ga daar voor de rest van dit lesje niet heel veel aandacht aan besteden. Maar hou zo'n beetje aan. Kijk, zoals de richting van de tokkel is, zo hou je ook je plektrum, je aanslagrichting aan. Nou, dat is even over... Jeetje, moeilijke tokkel hoor. Ja, dat even over de eerste maat. Ga ik meteen even door naar de tweede. Is eigenlijk gebaseerd op een B7 akkoord. Als je goed kijkt, dan zie je, dan prop ik mijn vingers in die B7, want het is een beetje een propakkoord. Maar ik heb eigenlijk de A-snaar daarbij niet nodig. Dus ik speel eigenlijk een B7 met een dies in de bas. Dat hoef je zeker niet te onthouden. Maar ik zet dus eigenlijk alleen de vingers neer die ik nodig heb. En dan speel ik die tokkel. Ja, hier hebben we dus even een extra vingertje bij nodig. Want we moeten op de B-snaar zowel de 0 als de 4 spelen. Daar komt die 4 erbij. Gebruik ik mijn pink voor in dit geval. En ik gebruik mijn eerste 3 vingers om die onderkant van het B7 akkoord te maken. En merk weer even de aanslagrichting op. Neer, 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 op, neer, neer, op. Dat verhaal. Ga ik door naar de derde maat. We stevenen gewoon door. Speel ik eigenlijk een D sus 2. Dus dat wil zeggen eigenlijk een D-akkoord met de onderste snaar. Die houden we open. Ja, we hoeven eigenlijk alleen deze vingers neer te zetten en verder niks anders meer te doen. En we spelen dat. Ook weer even qua ritme. Welke noten blijven nou lang hangen? Neurie het maar gewoon mee. Tang, ta, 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 tang, ta, tang, ta, ta, tang, ta, ta. En vervolgens zet ik deze greep neer. Ik pak op mijn A-snaar een 4 en op de D-snaar een 2. Ik gebruik in dit geval mijn wijsvinger en mijn ringvinger. Krijg je een beetje gekke tokkel. Ook weer een beetje raar ritme. Tang, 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 tang. 3, 4. Blijft de laatste noot wat langer liggen. Dat is overigens ook in de tweede maat zo. Ja, eigenlijk een soort A met een C's in de bas die we hier spelen. Tang, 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 tang. Moeilijkheidje wat je hierbij hebt is dat er grote sprongen zitten van snaar naar snaar. Dus om maar een voorbeeld te geven, de eerste snaar is een A die ik speel. Dan spelen we de hoge E, maar dan moeten we dus ook weer terug naar die D. Weer die hoge E. En dan kunnen we de onderste 3 snaren mooi achter elkaar spelen. Gaan we door naar de 5e maat. Die baseren wij op een C-akkoord. Nou, dat is, als het goed is, wel een bekende. Ja, en daar krijgen we dus te maken met een hammertje. 0, we hammeren naar 2 en we spelen de G-snaar. Dus... En we komen bij een G uit. Die pak ik in dit geval zo, want dat vind ik fijner overpakken vanuit de C. Ik pak in eerste instantie eigenlijk alleen met mijn pink en mijn ringvinger de buitenste 2 snaren, dus de hoge en de lage E op 3. En daar heb ik pas die A-snaar op 2 nodig.
Tam, ta, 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 pam, ta, ta, pam, ta, ta. Sorry, ik werd even lastiggevallen door een vlieg. Er zit hier een vlieg, mensen. Maar goed, dan mag de pret niet drukken. Tam, ta, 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 tam, ta, ta, tam, ta, ta. Oké, dat over maatje nummer 6. Gaan we door naar maat 7. Maat 6 was gebaseerd op de G. Maat 7 is gebaseerd op een A mineur 7. En dat wil eigenlijk zeggen A mineur met de ringvinger weg. Ja, dat verhaal. We hoeven niks qua vingers te verplaatsen. Waar we wel even aan moeten denken is dat we eigenlijk een A mineur 7 tokkelen. En tenslotte met een E in de bas. Want we gaan dus nog even naar een lage E-snaar toe op 0. Die lage E. En we maken hem af. Dat was maat 7. En tenslotte maat 8 komen we weer bij een B7 uit. En die tokkelen we. Ja, ook nog een beetje raar dat we 2 keer die G-snaar spelen op de tweede fret. Ja, nogmaals, dit is mijn eigen interpretatie. Dit is zoals ik hem hoorde. Ik weet niet precies of dat in het origineel ook zo wordt getokkeld, maar klinkt wat mij betreft in ieder geval prima. Nou, ik loop hem nog even lekker langzaam helemaal door, alle 8 maten. Ja, je hoort wederom geen feilloze tokkel van mijn kant. Maar wat je wel hoort is dat zelfs als ik niet helemaal de goede snaar speel, dat ik wel gewoon doorspeel. Ik hou de groove, of de doorloop in ieder geval vast. Muziek is forward motion, dus blijf altijd lekker doorspelen. En zelfs als je een verkeerde snaar te pakken hebt, als het goed is heb je de goede akkoordgreep te pakken. Dus past zelfs de verkeerde snaar, die past wel in het akkoord als het goed is. Dus ja, dat even daarover gezegd hebbende. Dus tot zover even de korte uitleg over de intro-tokkel van Hotel California. Fonny, ik hoop dat het voor jou een stukje duidelijker is geworden. Ja, nogmaals, het is echt wel een studietokkel. Ik bedoel, dat heb je ook al aan mijn capriolen gehoord. Dat ik hem, ik heb hem nog niet zo goed geoefend dat het allemaal lekker in één keer doorloopt. Maar ik heb het hopelijk in ieder geval wel uitgelegd hoe je hem kan spelen. En ik hoop dat het een beetje duidelijk is. Tot zover deze les. Ik zie je heel graag weer voor een volgende les bij Guitar Boulevard. In de tussentijd kan je ons zoals altijd checken op Facebook, op YouTube en op www.guitar-boulevard.com. Graag tot de volgende les. Toedeloe.